Live vanuit het Congresgebouw in Den Haag, het Nationale Songfestival 1990. De 10 winnende liedjes uit de voorrondes, begeleid door het Metropoolorkest onder leiding van Harry van Hoof. Hier is uw gastvrouw, Paula Patricio. Dank u wel. En ik hoef vanavond niet eens te zingen. Kunt u nagaan hoe hard u straks gaat klappen voor de deelnemers allemaal. Dank u wel. Goedenavond, dames en heren, hier in het Congresgebouw in Den Haag. En dames en heren thuis, heel hartelijk welkom bij deze rechtstreekse uitzending van het Nationale Songfestival 1990. U weet, er zijn dit jaar voor het eerst 2 voorrondes geweest. En u heeft mogen bepalen welke 10 liedjes er overgingen naar de finale. U heeft voornamelijk gekozen voor de wat snellere liedjes, maar de uitvoering is heel gevarieerd, want we hebben 3 groepen, 3 duo's en 4 solisten. En waar het vanavond natuurlijk allemaal om gaat, is wie gaat straks Nederland vertegenwoordigen op het Eurovisie Songfestival in Zagreb, Joegoslavië, op 5 mei aanstaande. Nou, ik kan u eigenlijk al vertellen, er is iemand aanwezig vanavond die nu al weet dat hij straks naar het Eurovisie Songfestival mag. Sterker nog, hij mag elk jaar mee. Maar ja, een beetje verschil mag er wel zijn, want wat zouden we moeten beginnen zonder de man die afgelopen maandag nog de gouden harp in ontvangst mocht nemen. Dames en heren, Harry van Hoof en het Metropoolorkest. Als we straks alle 10 liedjes gehoord hebben, dan gaan de 12 provincies hun stem uitbrengen. En dat doen ze door 10 punten te geven aan het beste liedje, 9 punten aan het 1 na het beste, enzovoort, enzovoort. En u kunt thuis natuurlijk met z'n allen gezellig meedoen. Pakt u een stuk papier erbij en schrijf uw keuze op. En dan kunt u achteraf controleren of dat een klein beetje overeenkomt met die van de jury. Dames en heren hier in de zaal en iedereen thuis, ik wens u heel veel plezier vanavond. We gaan beginnen.